De wereld die Tolkien voor ons creëerde, is er eentje waar sommigen eigenlijk echt in willen verdwalen. Waar zijn nu die Tolkien-fans? Wel, hou je vast aan je zwaard, breinaald of elfenoren, want hier zijn ze. De fans van The Lord of the Rings. In 1981 is in Nederland een Quendor opgericht, een Tolkien-genootschap. Een Quendor staat voor Holland in het Elfs. En eigenlijk is onze bedoeling om, om op een gezellige manier het werk van Tolkien te promoten. Ja. En dat doen we nu al 26 jaar, door middel van feesten, bijeenkomsten. Nou, we staan aan dit soort festivals, de Elf Fantasy Fair. En we hebben een website, we geven een tijdschrift uit. En we hebben inmiddels een 270 leden. Toen ik voor het eerst in de Bal van de Ring, want dat was mijn eerste kennismaking met Tolkien, toen had ik op pad met het gevoel van dat je de wereld die hij beschrijft voor je uit ziet liggen. En also in de karakters daardoor, en de karakters passen daar ook helemaal goed in, dus die kwamen ook tot leven. Dus ik had echt het gevoel alsof ik, het was zo overtuigend geschreven en zo volledig. Dat het ook helemaal, dat je er ook echt ook in kon verliezen. In kon verdwalen, zoals wij dan zeggen bij een Quendor. Tolkien was een filoloog, dat is taalkundige. En hij heeft ook heel zijn werk heeft hij gebaseerd rond de talen die hij gemaakt heeft. Quenya, Sindarijns, Kuzdu, dat is dwergentaal, de Black Speech. En de twee talen die hij het verst heeft uitgewerkt. Dat is het Sindarijns en het Quenya. En ik zal nu een stukje Sindarijns voorlezen. Dat is het langste bekende stuk. En dat hoort Frodo, als ze weggaan uit Lothlórien, hoort hij dat over het water naar de boot toe waaien. Dat is Galadriel die dat zingt. En ik zal nu een stukje voorlezen in het Elfs. Ai lauria lanta laste surine. Je nu onatomi verama adron. Jenny Verlinde. Ik spreek zelf geen Elfs, maar er zijn wel mensen van ons die kunnen Elfs schrijven. En met name Elfs is ook wel een beetje hetgene wat Tolkien zelf heel erg aansprak. Hij was heel erg van talen en hij heeft het ook zelf geschreven. Dat was voor hem wel heel speciaal, hè? Heilig en majesteitelijk. Wie zal nu de beker opnieuw voor mij vullen? Want nu heeft de aansteekster, Varda, Varda Oyelassio, Vervanya Maria Tenentari Ortane, Ar-Iliater Undulave Lumbele, Ar-Sinde Nauriello Kaita Morine, Ivan Malinard Imbe Metarhisie, Untupa Kalakieyo Meri Oyale. Wij zeggen u, maar in het Elfs, dan spreek je het sowieso al gauw uit als een oe. En dat moet ook, maar omdat even die overschakeling is heel lastig. Omdat Tolkien een hoogleraar was in Anglo-Saxische talen en hij erg geïnteresseerd was in het Noors, het Fins, het Welsh en ook Grieks en Latijn kon hij heel goed spreken, schrijven, lezen. Heeft hij dat als bron, als inspiratiebron voor zijn talen gebruikt. En omdat grammaticaal geheel anders is dan Nederlands, is het sowieso voor ons heel erg moeilijk. Wat wij proberen te doen is gewoon, we willen eerst gewoon enthousiast zijn over het, of we willen eerst gewoon zelf enthousiast zijn over het werk van Tolkien. En daarnaast laat je gewoon, of probeer je gewoon te laten zien wat hij allemaal gedaan heeft en hoe volledig als het is. Dus daarom laten we kaarten zien en vlaggen en werk over talen en alle boeken proberen we gewoon uit te spreiden. Dat mensen dat zich dat toch kunnen. Want je merkt toch dat mensen het heel fijn vinden om in een andere wereld te stappen. Ook al is het virtueel. Hij is fictief. Maar het is toch fijn om een avond in een andere wereld te zijn. En dat kan heel goed in het werk van Tolkien. En dat probeer je ook te laten zien. We hebben drie keer per jaar een landelijke bijeenkomst. We hebben in december hebben we een groot feest. We hebben in de zomer hebben we een slotfeest. En dan hebben we nog een Tolkien-dag, dat is rondom onze algemene vergadering. En daarnaast heeft eigenlijk elke regio, of een aantal regio's hebben we herbergen. En daar worden gewoon regionale bijeenkomsten gehouden. Nou, het verschilt heel erg per herberg. De ene herberg speelt spelletjes.
rondom Tolkien in Midden-Aarde. De andere mensen gaan gewoon eten en drinken. Andere mensen die verzorgen inleidingen over een boek van Tolkien of over een inspiratie van Tolkien. En ik heb zelf een herberg in het noorden van het land. Waar we gewoon 's middags over iets van Tolkien praten, over een van zijn werken. En 's avonds gaan we film kijken, gaan we lekker eten en drinken. En maken we zo laat mogelijk. In de film vond ik koning Theoden wel heel goed. Een figuur die niet direct op zijn nobelste is, zeg maar. Die ook overtuigd moet worden van... Hij moet eerst worden bevrijd van het kwaad. En vervolgens moet hij echt overtuigd worden om mee te gaan in de oorlog. En dat vind ik wel... Ik vind Gandalf heel goed neergezet door Ian McKellen. Dat vind ik echt een hele overtuigende rol. Ik vind persoonlijk ben ik heel erg... De Enten zijn de meest fantasierijke figuren van Tolkien die in de films voorkomen. Maar die spreken mij persoonlijk heel erg aan. Ik hou heel erg van bomen, daarom ben ik ook blij dat ik bij een boom zit. maar dat vind ik ook wel goed neergezet. Ja. Ja. Ik vind het karakter van Glorfindel, die dan in het boek de hobbits en Aragorn redt, helemaal in het begin van het verhaal. Als ze dan vluchten naar Rivendell, dan worden ze uiteindelijk gered door Glorfindel. Dat vind ik wel een hele meestelijke scène. Dat vond ik wel heel jammer dat ik dat niet in de film zag bijvoorbeeld. Dat vond ik echt fantastisch. En toen schalde plotseling en angstwekkend het geluid van de grote hoorn van Helm van de Toren af. Allen die dat geluid hoorden, beefden. Velen van de orks wierpen zich languit op de grond en bedekten hun oren met hun klauwen. Uit de diepte kwamen de echo's, stoot na stoot, alsof er op iedere steile rots en heuvel een machtige heraut stond. Maar op de muren keek men omhoog en luisterde verbaasd, want de echo's stierven niet weg. Telkens weer slingerden de hoornstoten zich door de heuvels. Dichterbij nu en luider antwoordden zij elkaar, hard en vrijheid blazend. Helm, Helm, schreeuwden de huiters. Helm is opgestaan en trekt weer ter strijden, Helm voor koning Theoden. En op deze kreet verscheen de koning. Zijn paard was wit als sneeuw. Goud was zijn schild en zijn speer was lang. Aan zijn rechterhand reed Aragorn, Elendils erfgenaam, en achter hen reden de heren van het huis van Eorold de Jonge. Het licht besprong de hemel, de nacht vluchtte. Vooruit, Eor Lingas! Met een kreet en een geweldig gedruis vielen zij aan. Zij reden donderend de poorten door, de oprit over en joegen toen de legers van Isengard als wind uit het gras. Achter hen uit de diepte klonken de harde kreten van de mannen die uit de grotten tevoorschijn kwamen, de vijand voor zich uitjagend. Alle manschappen die op de rots waren achtergebleven stroomden tevoorschijn. En telkens weer schalde het geluid van de hoorns in de heuvels. Ze reden verder, de koning en zijn metgezellen. Aanvoerders en kampioenen sneuvelden of vluchten voor hen. Ork nog mens kon hen weerstaan. Hun ruggen waren naar de zwaarden en speren van de ruiters gekeerd. En hun gezichten naar het dal. Zij schreeuwden en jabberden. Want angst en verbazing hadden zich met het aanbreken van de dag van hen meester gemaakt.